Voor de laatste keer rint Ansja squallen in. Na de zomervakantie gaat ze naar de Middelburg squallen. En zo komt er een eind aan 2 generaties van der Veen op de Dr. J. Botke squallen. Ansje en haar mooie Pietje hebben goede herinneringen aan deze squallen. Benamen aan het squalreisje in groep 8. Nou, ten eerste, het weer altijd leuk. Het weer net dat er een tijd weer dat iedereen boos weer of verdrietig of zo. Het weer gewoon altijd leuke dingen waar meisjes al net in werd buiten sluiten. En dat vind ik wel heel leuk. Klinkt goed. Jouw delen die herinnering als mooiste, of net? Ja, we gaan dan naar Denenkamp. Dus ja, weer spannend, hè? 3 dagen van huis hoor, dat weer spannend, weer leuk. Spokentocht dienen. Jabek en Jansje van der Veen kon er 64 jaar net uitkomen naar hokkerskwallen haar een tredje baan massen. Dus toen had ons mem, die had mijn oudste broer midden op een voorwijs gezet. En ze zei, nou maar stom maar zien naar welke squal als toe was. Nou ja, en hij ging naar het westen, naar de staatskwal in Nikkerwoord. Dus dat is dus al het nijtheem van Jansje naar deze squallen kwam. En dat er nou een eind komt onder Van der Veens op de squallen, is een nuver idee voor Ansje en Pietje. Nou, ik denk dat het voor Antje meer is dat ze, nou ja, het Haleese squalledij had. Het is wel heel bijzonder, dat wel. En het is nog net helemaal afsluiten. Ik blijf nog een beetje ons squallen verbonden, dus dat scheelt.